Jeppe, Trollebol, heeft van Sproeten, Joks en Lol. Geef mich maar die handje en reis met mich door het landje. Want in ons Limburgse landje valt van alles te beleven. En nu wets mijn Jeppelientjes leven, niet doen even. Jeppe, Tippetop, de bus einde, Sproetenkop. Ik mooi van kleurende natuur. Jo, Jeppe, begin maar met een nieuw avontuur. Ja, oké, stomme fietsbel. Stom ding, dat is echt goed. Hey Mollewollo, gang eens op zee. Oh, ik ben de fietsbel van mijn driewieler kwijt. Ongelooflijk, wat een rotzooi hier even de weg. Oh, wat nu? Waar is mijn mobieltje? Oh, laat mich eruit! Help! Oh, laat mich eruit! Help! Oké, stom meisje, pak aan. Zeker goed, oké. Oh, wie kent dat nu? Het taak is kapot. Zou het vannacht zwaar gewend hebben? Hallo, hier met Marijke. Ziezo, kent u de taak van een spelers op de speelplaats repareren? Ik denk dat vannacht kapot is gewend. Hey, hallo Marijke. Kapot gewend. Wie kent dat dan? Het is windstille. Ik kom wel even kijken. Hoi Marijke. Ik zie het al, maar dit is niet het werk van de wind. Ik denk dat immers zijn taak met opzet kapot heeft gemaakt. Maar dat is vlot gerepareerd. Ik bel Jeppe wel even of hij me kan helpen. Oh, laat mich eruit! Help! Wat dunkt zich? Dit is de voicemail van Jeppe. Als het niet belangrijk is, moet ze mich niet bellen. En als het wel belangrijk is, dan kan ze gaan inspreken naar de poeptour. Ja Jeppe, hier met ziezo. Kanst u me even komen helpen? Bel me even terug. Jongen, het is altijd hetzelfde. Jeppe is er altijd, behalve als ze hem echt nodig hebt. Nou Marijke, ik denk dat Jeppe weer eens druk bezig is. Maar du kanst me natuurlijk ook wel even helpen. Oh, dat is wel een beetje scheef, zo. Nou, dat valt toch wel met. Hey, kijk daar op zijn Kareltje. Wat is dit nu? Hier hangen toch overal afvalbek? Nou, ja oké. Wat sticht soms schat van dat kapotte dak? Van het speelhuis op de speelplaats? Ja, nou, kijk, oké, ja, ik verveel me zo en Hé, hebt u daar geen vriend? nee, ja, ze vinden mij eigenlijk niet zo cool met die hamerkammen en zo. Dat vinden ze niet oké. Zeg Kareltje, als je niks te doen hebt, zou je dan samen met Marijke mij willen helpen de stad zuiver te houden? Ik heb het zelf verschrikkelijk druk. Ja, oké. Prima. Misschien kunt je de afvalbag omsmieten. Ik ga vlot weer. Ik heb het namelijk verschrikkelijk druk en ik moet nog alle voelens ophalen. Als u geen vriend hebt, kent u toch bijvoorbeeld bij een sportclub gaan? Oké. Du zag juist dat nemen ze dich cool vindt, maar ik vind dich wel cool. Oké, ja, ik vind je ook wel oké. Ja. Ja, oké. Met Kareltje, hallo? Kareltje? Wie komt zich nu aan Jippes mobieltje?
Ja, oké. Ja, ik was hier die rommel aan het opruimen. En toen lag dat mobieltje hier op de grond bij die container. Ja, oké. Nu heb ik een nieuwe mobiel. En ja, die container die zit trouwens echt helemaal propvol, man. Oké, Kareltje. Dat mobieltje geef ik straks wel terug aan Jippe. Ik vraag me trouwens af hoe dat Jippe ook denkt. En ik kom mal even langs met de vuilniswagen om die container leeg te maken. Oké, ja. Hopla. Hey, kijk. Hoera, ik heb mijn fietsbel teruggevonden. Hey Jippe, als je die mobieltje soms zoekt, daar heb ik. Kareltje net hem gevonden. Hij is stoet. En toen sting ze nog de wind. Oh ja, sting ik? Ik denk toevallig dat ze zichzelf ruikt, ziezo. Ik was mijn fietsbel verloren. En toen ben ik tussen het oud voelen in een vuilnisbak gevallen. Daar kon ik ook niks aan doen. Ik heb geschreeuwd, maar nee, zeurde mij. En mijn mobieltje, dat was ik ook kwijt. Maar ik zie dat stikket heb gevonden. Hier met dat ding.